Come on man, as in zakken zo daar lijf van je man. Kom maar die zakje bij ons man. Zij, hij na zij, waarom? Come on, zij, voel hem. Ai, zij, yo. Hadala wat is moet, ai. Ik denk zakken zo zwart en ik koek, come up, zij. Come up, zij wat is loop, waarom? En die number is wat is zoet, hij is wat is. Hadala wat is moet, zij. Ik denk zakken zo zwart en ik koek, come up, zij. Come up, zij wat is loop, yo. En die number is wat is zoet, hallo, hallo. Ons het gesoek en ons het het gekry. Dan gaan doen wat ons beter laat lyk. Team zou kasse zie en ons kwam vir het zijn. Gebore met dat en het is aan een feit. Als je amen met een sier in jou hak. Weet net dat beter dat is aan een pad. Maar met een die wees dan om de steek. Dan gaan het werk zoals ons beplan. Ons wat en ons bouw met dat. Dan gaan doen en ons gauw met dat. Dan zet op mijn knieën en gebad met dat. Vats kan als stories als een compliment. Worden gekry maak is fijn met dat. Man respect maak maas met hij. Vergeet van dingen wat je praat met mij. Om mensen te zaten zijn beter in. Beter dagen nog komen, niet waar is nog jong. Yo, zij beter dagen zo paard, moet niet waar is nog jong. Team zou kan ons gaan ook om, ons gaan complossen sapon. Tala junior, zij. Kapanyo bang en reactie verloren. Ik kan zeggen dat ik als beter geboren. Zij wat is in die map op aan je wonen. Team zou kan ze zien ons bij de nabonen. Breng maar die beat en dan kan ons maar gaan. Ons nou hier en ons gaat in ons bouw, joh. Ja, ze weet dat ons het kan. Maar de private is hier en ons bed dat. Ons is team zou kan ons bij dan die beste. Junior die goud en zij weet dat nu ik een zak met de vraag. Ons is binnen is klaar. Maak dan een grap en dan moet je nou lachen, joh. Ons is al go en go. Ons is gebouw en boom. Breng maar die bier, dan kom ons met flow, joh. Ons is al zoeken, dus wat dan ik koek. Ik is aan Junior bij de boek en het schiet uit. En ik weet dat ik is een goud en zij weet dat ik niet kan. Zij kan maar zien dat ik niet uit. Ik is een goud en zij weet dat ik niet uit. Joh, en zij weet dat ik niet uit. Ik is een goud en zij weet dat ik niet uit. Laat het uit en zij weet dat ons niet uit. Joh, en zij weet dat ons niet uit. Hadala wat is moet, ai. Dit zakken zo zwart en ik koek, come up, zij. Come up, zij wat is loop, waarom? En die number is wat is zoet, hij is wat is zoet. Hadala wat is moet, zij. En die zakken zo zwart en ik koek, come up, zij. Come up, zij wat is loop, ja. En die number is wat is zoet, hij is wat is. Hadala wat is moet, maar die zakken zo zwart en ik koek. Van die koffie is wat is zoet. Geef me je pen en geef me je boek. Aan die blok vat ons ik koek. Als ik loop aan die pad en als die er dan nat. Als die zakken zijn moet je dan vat. Ik als een private dat doen het dan wet. Maar ik op die regel vast wet. Wanneer niet straat hoe mensen mijn naam. Gaan ze dan blij of gaan ze dan samen als dag en nacht. Ons zou we vrij. Loyal breng nou net dat slij. Als tijd wat ik die boek kom blij. Je te daar was daar gewies. Laat ons zijn number release. Afvraag me wat doen die party in de ruimte. Ons die zakken zo schade nou lijn. Ons die zakken zo schade nou lijn. Yo, en het schade nou lijn. Ons die zakken zo schade nou lijn. Yo, en het schade nou lijn. Ons die zakken zo schade nou lijn. Yo. Hadala wat is moet, come up. En die zakken zo zwart en ik koek, bijna zij. Come up, zij wat is loop, ja. Want die number is wat is zoet, hij is wat is zoet. Come up man, gaan mijn mensen man. Maak er als je als je man. Yo, van dat dan, zij, wat zij allemaal, bijna zij. Zij zit als het de vingers en zoet als de zacht. Ik pak een naam, mag ik door als je dan af. Zet je mooi zijn number, want bamba toen maak ons een kak. Wanneer niet krijgen, wat doe je hierna? Dan kan je niet weg, ze doen het, ze draaien na, alles het na. Wat grappig dan het denk, ze moet net de wat. Zet je mooi zo uit, dus toen maak ons het nat. Zij, en toen maak ons maar nat. Maar niet dat is lekker zo top, dat boer op de top. Maar waar wat ik zijn, weer te daar, als hij nou op met pad. Mensen bij uit, alle weer dat ik zak, yo. Zij, alle weer dat ik zak. Mensen bij uit, alle weer dat ik zak. In de leven gaan aan, dat wordt alle wat. Die pijn voor jou, en ik kan het niet wat. Wat gaan nou aan, hoe kom je zo suffer? Yo, hoe kom je zo suffer? Die leven als het in de week aan mijn fijn, man. Yo, in de week aan mijn fijn, man. Zij, in de week aan mijn fijn. Die leven als het in de week aan mijn fijn. Wat gaan nou aan, in de schoon voor het change. Die leven als het in ons magnet, de move om de voice dat ons change. Yo, om de voice dat ons change. Die leven als het in ons magnet, de move. Yo, wat is magnet, de move. Die leven als het in ons magnet, de move. Zij, in ons magnet, de move. Die leven als het in ons magnet, de move. Ai, in ons magnet, de move. Zij, hadala wat is moet. En het zij, en het zakken zo zwart en ik koek. Come up, zij, come up, zij wat is loop. Waarom? Wat die number is wat is zoet. Ja, is wat is zoet. Hadala wat is moet. Zij, het is zakken zo zwart en ik koek. Ja, zij, come up, zij wat is loop. Waarom? Wat die number is wat is zoet. Dat is wat is zoet. En is wat is zoet. En ik weet mijn feels. En ik kan zien naar wat dan ook wijs. Ik kan zien naar wat dan ook komt zijn. Zij, yo, ik kan zien naar wat niggas wat wijs. Yo, zij, ik kan zien naar wat dan ook wat zijn. Wat, kan die girl en mijn bak, kom op op en als na voor wat alles ze worden we klank. Ik heb wat ik denk door als ze was en ze worden mijn woorden dus laat het daar diep. Ja, ze weet ik is bied hem, ik is bied er als in een gehuid. Ik heb wat ik denk no like
Spanabay.